Ja, meneer Van der Pluim. Hij zit ook onder juist op paraplu. Niet te dicht naast elkaar zitten jullie, hè? Colinda, jullie zijn vastgelegd. Eén keer inzoomen. Ja, dat heeft Nora. Leon en verkering. Nicky. Ja, ook die bij Trevelone, die is daar achter bij te houden. Ja, die had 10 minuten verder bij te doen. Die wilde we morgen niet tussen. Nou, even de ontspanning zoeken, Noël. Hoe kan ik wat dit zo? Wat weer met de corona doen. Filmpje op je telefoon?